heb Mark en Jay, want zo heet ze eigenlijk, Marshall en Alexander, voor de eerste keer ontmoet in Duitsland, in Berlijn, tijdens een tv-opname. En daar heb ik ze ook voor het eerste keer aan het werk gezien. We performed in the rehearsal and she was there and she liked it. And then we listened to her and we liked her performance. And there was just that the little kick, you know, and she felt something about us. And we said, who is this lady? Yeah. She's different. She got that she great looks great aura. And she sings good, yeah. Very good. Die heeft al heel veel indruk op mij gemaakt, die twee mannen, toen ik ze zag performen. Eigenlijk toen ze hun nummer deden, Try to Remember. En ik dacht, als ik daar mocht tussen staan, dat zou mij wel een goed gevoel geven. I sing you a morning, golden and new. Dana had a great suggestion to do If I Had Words. It's an old tune. I guess 28, almost 30 years ago, someone performed it, and it's from a classical piece also. And we were not so familiar, but the song is really great. Ik weet nog, toen ik dat vroeger hoorde, dat nummer is mij altijd bijgebleven. Ik weet niet waarom, er zijn ook natuurlijk beelden bij, maar dat nummer heeft altijd een stukje indruk op mij gemaakt. Het is het enige Engelstalige nummer, eigenlijk als bonustrack op mijn nieuw album, op mijn Nederlandstalig album, wat uitkomt in november. En ik ben heel trots op mijn Nederlandstalig album ook, want het zijn zo mooie teksten geworden, heel goede melodieën. Het is echt een plaat waar ik er echt naar uitkijk om het live te gaan brengen in de theaters.